Nou ja, ik kan niet de invloed die ik heb, reikt niet verder dan de gemeentegrenzen. Maar als heel Noordoost-Friesland daar ook profijt van heeft, ja, prima. Want het heeft niks met politiek te maken. Dit heeft te maken met democratie. Met het bepalen van wie er in de komende jaren in de gemeente in Noordoost-Friesland belangrijke besluiten gaan nemen. Daarvoor heeft iedereen het stemrecht en ik vind het echt een groot goed. En ik hoop ook echt dat iedereen daar gebruik van gaat maken. Dus die oproep die doe ik nogmaals. Iedere gelegenheid die grijp ik aan. Ik hoop dat dit debat eraan heeft bijgedragen. Dat er meer mensen zijn die zeggen van nou als het over dit soort zaken gaat dan moet ik daar naartoe. Dan moeten mensen misschien nog zich wat nader oriënteren. Maar als mensen vanwege dit debat ook weten, maar nu ga ik, want ik weet op wie ik moet stemmen, is dat ook heel mooi. Maar daar bemoei ik mij natuurlijk als burgemeester niet mee. Maar dan heeft dat debat ook nog die meerwaarde gehad, behalve een hele genoeglijke en mooie avond. Daarvoor wil ik je ook graag bedanken. Ik wil nog één ding nog met u tegen u zeggen. Het is toch nog nooit zo geweest dat er zoveel belang is aan deze verkiezing. Er valt heel wat te verkiezen. Er valt ontzettend veel te kiezen. En ik denk juist in... kijk, als de tijd zodanig is dat er een overvloed is aan geld. Dat eigenlijk van alles kan en het eigenlijk alleen maar leuk is. Want dat is natuurlijk ook veel leuker om in zo'n tijd te werken. Maar als de middelen minder zijn, de taken toenemen, complexe taken, dan is het des te belangrijker dat mensen wel overwogen hun keuze maken. En in die zin wil ik ook wel aansluiten bij wat ik eerder ook al in de Dokkumerkrant deze week heb gezegd. Ik heb waardering voor de mensen die dit werk doen, grote waardering. Zeker in tijden dat het moeilijker is, want dan moeten er ook moeilijke keuzes worden gemaakt. Dus ook respect voor de mensen die dat werk dag in dag uit doen, is op zijn plek. Maar zoek ze dan ook en selecteer ze dan ook op een hele weloverwogen manier. En dan vervolgens naar die stembus. Dank u wel.